Jongens, kun je mij vertellen, wat gebeurt hier, Joert? Nou ja, we zijn aan het voetballen op een snel die kan al je rode speeltjes. Hoe gaat het? Prima. Ja. Wat doen je al hier? Basketballen, voetbal, op de stormbaan en memory. En waarom is het zo bijzonder dat je hier aan het sporten bent? Omdat het net zo vaak gebeurt en ja, volle mensen die kennen de kans net krijgen. Ja, want waarom gebeurt dit net zo vaak? Waar ben je hier? Ik is het uitlezen. Hier is de haak om jou het. En omdat die krek kleren is, mij er ben op sporten. En hoe basketbalt het op het asfalt? Is het een beetje goed? Ja, het stuit het lekker. Hey, jongens, wat doen je nog niet eens met jong? Ja. We moeten winnen, hè? Hooligans! Stop van hooligans! Stop van hooligans! Stop van hooligans! Maar hebben je nou ook al hooligans op het asfalt? Ja. En hoe leuk is dit? Heel leuk! En waarom is het leuk? Beter rekenen! Ja! Alles is beter dan rekenen. Nou, misschien komt dat haast ook wel, wiskunde op het asfalt. Nee! Nou, zet hier even de school neer. Nou, hij geniet ervan, hè? Ja! En ook in het wel zo wezen dat je hem aast en dan kun je maar de auto hierheen rijden. Dat is toch wel opmerkelijk, hè? Ja, wel heel erg, ja. Dat je hier nou aan het sporten bent en dat je dan letter gewoon al je auto's rijden, dat is dan wel heel erg bijzonder. En je bent er niet eens al even maar de bus heen gaan, maar je weet er zeker dat er geen auto's omkomen? Nee. Nee, want ja, misschien ben je van de bal, maar het is zo in de Oostenrijk, je moet naar je auto rijden. Dat heeft wel vertrouwd wat dat dan hier. Ja. What's somebody got to do to get a drink of soda pop around here? Dat is 32 met bezorging. Ja. Daar komt een aantal thuis. Oké, prettige feestdagen. Voor wie is deze? Oké, ja, keurig, denk je wel. Prettige feestdagen. Ja, even snijden. Ja. Oké, voor wie is deze? Jullie staan hier, maar klut. Dit is in pot, maar klut. Dan ben je wist dat je mooi bij hem hebt. Alles goed? Ja, prima. Is je gezond weer? Ja, we binnen weer, hè. Ja, mooi. En de heup is weer zo. Nou, dat weer. Vorig jaar weer een Ja, verleden jaar was hopeloos. drama, hè? Ach, wat. Ja. Toen kon ik kwalijk weer steek komen. Maar ik heb 23 december naar je heup gekregen. En het werkt weer perfect. Ja. Jonge kerel. En we binnen weer. Ja, Hè? super. Hoe lang ben je al sinds maar met deze bij moeten gaan? Van 1 november. Dan begint het voor jou. Dan begint het in de grutten. Dan zetten we eerst 14 dagen in de grutten van 6 en zo meter. Dan krijgen die grutte knapen die erachter staan. Die zagen we dan in Duitsland en die werden inpakt worden met de vrachtwagen en de grutte aan en karren van Jochemeter. En dan hebben we 3,5 hele ritten om uit Duitsland bij te komen, thuis te komen. Jouw glinster in de roer. Ja, want, dat is ja, iets in niks en dat vind ik prachtig mooi werk. Het is weer lust in mijn leven. Ja, dat zei. En als je dan een paar goede jongens erbij hebt die vertrouwen kennen, die het werk echt antwoorden, dat je net een portemonnee zelf horen hoeven, daar kan ik het een keer uit de hand niet aan krijgen. En daar kijk ik met deze beide jongens. Hoe ben je die? Van die mensen achter daar. Oké. Hij had dat goed van elkaar. En ja, hij gaat er helemaal voor. Dus nee, dat is prima. En merk dan dat hij al aardig op leeftijd is? Nee, dat merk je echt net. Ik dacht, die man is een hier of 64 en toen jij dat hij bijna 80 was. Dus dat is natuurlijk uniek, hè? Dit is misschien topdagen. Ik zeg maar, elke dag dat die crisis bij hem verkeert dichterbij, dan zou ik hem toch
jonger worden. Ja. Dus je hebt makkelijker de bank van lening, heb je bij me. Dan heb ik zelf even wat nice op, no? Alsjeblieft. Kom eens even langs. Ja, ik druk ze er zelf. Wat vind je nou het mooiste aan deze handel? Het wezen met de meisjes. Meisjes om je heen. Je krijgt meisjes bij je, die komen alle jaren. En dan zeg je, God Gerp, het hier is alweer om. Ben we hier weg. We hebben maar krek een been van je kort en dan ben we hier weg. Nou jongens, klanten. Hoeveel bjem heb je dit hier te keer? Zo'n 100. En wat denk je hoe lang het wordt voordat je er al bent? 20 december ben ik leeg. Ja, onderroepen. Zo. Ja, dan komen die klanten naar beneden. Zo. Actie. Pak hem af bij het topje. Nee, hier. Dan pak ik het achterin. Ja? Auw. En dan til ik hem. En dan is hij als ik... Ja, dan zit hij ingepakt. Mooi hè? Hoe lang ben je nog van doel om je met trots te gaan? Nou, minimaal 3 hier. Ja, tot mijn 80ste. Maar dan hou ik nog net op. Maar dan ging ik net meer zelf tegen de verkeerpje in, want dan neemt mijn dochter die neemt het door. Die wil graag doen, maar haar baan. En dan zeg ik, nou, hij zorgt het wel voor mij. Ik zorg wel de stekken komen en de lampjes erboven. En dan mag je maar redden. Want je kent voorlopig nog net zonder. Nee, dat kan ik niet. Nee. Wat heb je daar? Goeie zaken.